Kijkdag op de bouw Zorghuis. Opening kunstgrasveld Hockeyclub Venray. Het is vandaag 5 november, dit is het Pelemaasjournaal. De stichting Sinterklaasbank is dit jaar voor de tweede keer actief in Venray. De stichting deelt al 5 jaar cadeaus uit aan kinderen van noodlijdende gezinnen. In vergelijking met vorig jaar is het aantal kinderen uit Noord-Limburg dat in aanmerking komt voor een cadeau verdubbeld. De stichting is de afgelopen jaren door de crisis enorm gegroeid. In 2008 kregen landelijk 55 kinderen voor het eerst via de Sinterklaasbank een geschenk. Dit jaar worden er ruim 1000 kinderen blij gemaakt. In Venray krijgen de kinderen hun cadeau via de Voedselbank Limburg-Noord. Om de cadeaus te financieren roept de stichting winkeliers, instellingen en bedrijven op om een donatie te doen. Ook particulieren kunnen een financiële bijdrage storten via de stichting Sinterklaasbank. Afgelopen zaterdag was een kijkdag op de bouw van het Zorghuis in IJsselstein. Alle geïnteresseerden konden een kijkje nemen achter de bouwhekken van de nieuwe zorginstelling. Het Zorghuis wordt een thuis voor mensen met dementie en mensen met een verstandelijke of meervoudige beperking. Het initiatief voor een dergelijke instelling in IJsselstein ontstond een aantal jaar geleden door mensen uit het dorp zelf. In 2006 zijn een drietal dames uit IJsselstein met het idee gekomen om een zorghuis in IJsselstein op te richten. Omdat ze binnen de eigen concepten van het zorg waar ze op dat moment werkten een beetje vastgelopen waren. En ze terug wilden naar kleinschalig wonen, kleinschalige zorg in het eigen dorp. En de kleinschaligheid is dus een belangrijk thema in de realisering van het Zorghuis. De instelling is bedoeld voor mensen uit IJsselstein en omgeving. Er worden 24 appartementen gebouwd, waarvan 16 voor dementerende ouderen en 8 voor jongvolwassenen die meervoudig gehandicapt zijn. Er is 24 uur per dag professionele zorg aanwezig die op een betrokken manier wordt geboden. Bij de groepen komen 2 zorgechtparen te wonen. Die wonen dus in het gebouw zelf. En die imiteren als het ware een gezinssituatie samen met de bewoners na. We krijgen straks dus 3 groepen van 8 bewoners die als het ware, zoals traditioneel en zoals vroeger, een gezinssituatie vormen. Op de kijkdag waren niet alleen nieuwsgierige bezoekers afgekomen. Er waren ook mensen aanwezig die serieus overwegen om toekomstige bewoners aan te melden. Ik heb een dochter met een beperking, die woont op dit moment in een woongroep in Maasbree, dat is van Daalzicht. Ja, en Daalzicht is toch een hele grote organisatie. Wij vinden hem zelf wat te groot en kleinschalig. Ja, dat trekt mij eigenlijk toch meer. Vandaar dat we eigenlijk komen kijken. Wat vindt u ervan? Ja, geweldig. Ja, we hebben zelf ook verschillende acties meegedaan om financieel bij te dragen. En ja, dat het door het dorp gedragen wordt, ja, dat is natuurlijk fantastisch. En stel dat mijn dochter hier komt wonen, ja, dan woont ze gewoon in het dorp waar ze geboren is en opgegroeid is. En ja, dat zou heel fijn zijn. Ja. Op dit moment voert het Zorghuis al gesprekken met toekomstige bewoners. Zij kunnen zich al inschrijven voor de woongroep. Ondertussen lopen landelijk de discussies rondom de forse bezuinigingen in de zorg hoog op. Toch denkt de organisatie dat dit geen invloed heeft op de toekomstige bewoners van het Zorghuis. Nee, wij zelf denken dat dat voor ons geen gevolgen heeft, omdat wij dus de categorie mensen die niet meer in een thuissituatie kunnen wonen, verzorgen. En voor die categorie, de persoonsgebonden budgetten, de PGB's, die blijven voor die categorie in stand. Dus wij verwachten en hebben ook de signalen dat het voor ons geen effect heeft. De bouw is op dit moment halverwege. Het dak is geplaatst en de afwerking van het gebouw kan beginnen. In mei 2013 zullen de eerste bewoners hun intrek nemen. De Pilkorf is zondag winnaar geworden van de tweede editie van de Venray Korfbal Cup. Met 10 wedstrijdpunten uit 6 duels lieten de IJsselsteinse korfbalsters Oranje-Wit en de winnaar van vorig jaar SVOC 01 overtuigend achter zich. Ter voorbereiding op het zaalseizoen organiseerde Korfbalkring Venray voor de tweede keer in successie de Venray Korfbal Cup in Sporthal de Wetteling. De 3 hoogspelende clubs uit de gemeente Venray, de Pilkorf, Oranje-Wit en de winnaar van 2011 SVOC 01 kwamen in een driekamp tegen elkaar uit. De clubs namen deel met het standaardteam, reserveteam en jeugdteam. De resultaten van de 3 teams werden bij elkaar opgeteld en uiteindelijk mocht de Pilkorf de trofee in ontvangst nemen.
In vergelijking met vorig jaar was het evenement uitgebreid met een jeugdtoernooi met deelname van de overige korfbalclubs binnen de gemeente Venray. SV Merselo, SV Oostrum en SV United. Hockeyclub Venray heeft een nieuw kunstgrasveld, een bijzonder semi-waterveld. Dit weekend werd het veld officieel in gebruik genomen. Zaterdag waren er 2 hockey-internationals aanwezig om het nieuwe veld in te wijden. Zondag knipte burgemeester Hans Gielissen en wethouder Lucien Peters het lint door. Zij lieten zich daarna nog van een sportieve kant op het veld zien. Alhoewel een nieuw kunstgrasveld duur is om te realiseren, werd een paar jaar geleden duidelijk dat vervanging toch echt nodig was. Het kunstgrasveld was afgekeurd door de Hockeybond, dus we moesten een veld vervangen. En we zijn heel erg blij dat we nu een semi-waterveld hebben weten te realiseren. Want dat is dus gewoon echt het veld wat vandaag de dag waarop gespeeld wordt, ook door Hockeyland Nederland. Het heeft 5 jaar geduurd om het semi-waterveld te realiseren. De officiële opening was gisteren, maar de hockeyspelers van MHCV hebben het veld al mogen voelen. En het verschil was voor de spelers zeker merkbaar. Het is ontzettend leuk. Iedereen is enorm enthousiast en ze willen eigenlijk allemaal het liefst op veld 1 spelen. Maar zoals u ziet, we hebben hiernaast ook een veld 2. Maar die is dus nog wel op zandbasis. Het waterveld is gewoon heerlijk om op te spelen. En ja, ik zou zeggen, ik zou eigenlijk iedereen wel uit willen nodigen om het een keer uit te komen proberen. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Zo dadelijk ziet u nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht verloopt droog en komt de temperatuur aan de grond rond het vriespunt. Morgen is het vrijwel overal droog. Er zijn wolkenvelden, stapelwolken, maar ook brede opklaringen. 'S Middags wordt het tijdens zonnige perioden rond de 9 graden. In de namiddag en avond raakt het bewolkt en kan er regen vallen. Woensdag is er veel bewolking en valt er af en toe regen. Ik wens u nog een hele fijne avond.